om op die mense te vertrou. En toe Jesus aan die kruis aan. Hulle het alles gedoen. Halleluja. Alles gedoen. Om hom te laat sleg voel. Om vir hom te laat voel. Hy sê niks werd, hy is toe. Sê Miguel, weet jy gewoon naar my toe kom my sit. Kom gewoon naar my toe. Ja, ek is so blij met die kind man. Hey! Ja, ons prijs jy hy! Sê Miguel, toe die Here so aan die kruis hang en die mense, hulle lag en hulle spot met hom. En die wêreld dink dit korama ponder op 'n sak was. Robo sy aan Jesus. Hulle dink is so baie met hom. Halleluja. So baie Miguel, dank die Here dat jy 'n voorreg kon gaan om jou Christus weer op te leer. En vandaag, mijn kind, ga ik voor jou zeggen. Ik zeg vandaag voor jou, mijn kind. Die Heer zegt, echt, die Heer maakt de eeuwige Heer als voor vandaag. Zeg je zo vandaag. Ik doe Jesus. En ik kijk je weer aan zoeken, denk ik. Ik kijk je weer aan zoeken. En dan slaan ze op naar die bergen. Zet er iemand. En hier slaat je op naar die bakken. Waar gaan wij het vandaan komen? Zet er nu in. Kom staan nu met me in. Kom staan nu. Waar zullen we zo vandaan komen? Waar zullen we zo vandaan komen? Halleluja, halleluja. Zet er nu in. En terwijl je zo weer wezen, ja, kijk, halleluja. Halleluja, prijs die naam van de Heer. Weet je wat het eerst is opgegaan? Die mijn vader het mij gestuurd. Ik zal nu maar de Heer van mij zeggen. Mama's, broers en zusters. Halleluja, la body, halleluja. Dat is die gunstige tijd. Dat is die gunstige tijd dat God naar zijn kinders roept. Salaman. Zet er nu in. En dan zei die Heer, toen hij zo kijkt naar die Heer toe. Weet je, ons de manier om zo te vertrouwen op die Heer. Dat is mensen wat denkt je. Misschien zit je zonder werk vandaag hier. Vandaag zit je misschien zonder werk. En je zit op Poetsverloren vlakte. Je weet niet meer wat om te doen. Dus jullie Heer kan voor niks maken, is dat melden. Die Heer kan voor jou niks doen. Zolang jij op je arm van vlees bent. Maar je vanmorgen God vertrouwen opstaan, zet er die kans. God can do anything for you. Halleluja, Rabboni. Halleluja, Rabboni. Halleluja, Rabboni. En terwijl Jezus aan die kruis zo bitter moest zijn. Jezus, dan kom je engel van God. Dan kom je beschermen, Heer. Je hoort spreken. Halleluja! Something is moving on the course. Lord, will you please set us free? And you know what the Lord says? Yes, I will. I will make you free. I will make you more than Jesus. You know how I feel. Vanaf die 7e dag van December 2025 sê die boer. En Jesus roep uit na sy Vader. En wil julle twee jong vrouwen sê, julle kan maar gaan sit.
vat die oorwinning sit hulle in. Vat die oorwinning. Abigail, vat die oorwinning. Abigail laat die pier op 'n 7 level. Lulleen, sit hulle in. Laat die besaas op 'n 7 level. I've got mine. Ek het my oorwinning. En die Here se woord sê, en Jesus roep met 'n groot stem. Hy sê, Vader, dit is volbring. En ek, halleluja, en ek laat my gees julle. Ek laat ook die gees julle. Stuur het terug. Praise the name of Jesus.